Maar voordat het Safir is het van preparateur Christian Walen vooral puzzelen. Want het hele skelet bestaat uit zo'n 300 verschillende bonken. En het kan zomaar eens misgaan. In het midden zijn de wervels erg dat ze op elkaar lijken. Dan moet je wel even heel goed kijken wat is nou de eerste en wat is de volgende. Ja, ben je al even de fout in hier of valt het daar? Ik ben even de fout ingegaan, maar dat zie je als je dan 5 wervels verderop bent. Dan zie je dat de volgorde mooi oploopt en dan ineens een korte ertussen en dan loopt het weer verder en dan zie je van nee, het moet toch weer uit elkaar. De 4 meter lange grind speelde in 2006 op Ski Moser. Best wel bijzonder, want het gebeurt in Nederland heeg uit 1 keer in het zien hier. Walen hier er in elk geval nog nooit in het echt zien. Het prepareren vreeg het dus wel wat tariering. Een hele aparte vorm van handjes ook weer. De botjes noemde ik net, die is wel spaakbeen, ellepijp, middenhandsbeentjes, maar die staan weer in een hele andere vorm. Dus als je zo'n beest uit elkaar haalt, dan ga je wel even bestuderen van hoe zit het allemaal en goh, dat gaat bij deze toch weer wat anders. De Aronnieren is het kadaver helemaal onderhand naam terug de preparateurs en de vrijwilligers van het Natuurmuseum. Van het in stikjes snijden onder het skimmeitje van de bonken. Als ik ook van de vrijwilligers die mee hebben gerekend met slachten en zo, dan toch wel echt wel 2 maanden werk dat erin zit. Ja. Ja, deze kleine botjes moeten we ook allemaal nog een plekje voor vinden. Tanden. En dat is de moeite waard om zo lang mee zoiets bezig te zijn? Jazeker, ja. Het is, wij vinden het natuurlijk leuk om onze collectie compleet te hebben. We hadden nog niet een griend. We hebben nou bijna alle zeezoogdieren die hier in de buurt zouden kunnen stranden, die hebben we nu. Maar ook, het is een indrukwekkend gezicht voor ons publiek om dat in het echt allemaal te zien. Het resultaat is van 16 februari zo te zien in het Natuurmuseum als onderdeel van Leeuwarden, een expositie over het water.